was. En heeft ze zin hoor? Ja man, dit is de mooiste dag van het jaar. Ik ga het net zeggen, maar hij komt in de buurt. De kei eruit en de zinnen er weer op. En ach man, dat is heel bijzonder. Je zegt, tush. Je zegt, en jong melken, dan heb ik nog zin in. Dan roekt het ik weer zo lekker. En een kei mooi skiën er dan. Dus ik ben helemaal in die zindeljacht en in gas, skiënpoorten, skiënjaren en lekker roepen. Dat doe ik het haast voor. Toen heb ik nog eens wollen. Als ik net weer wat kan, ga ik op, zit ik nou. Ik krijg nog cent meer van Friesland Campina. Maar als ze mijn cent uitpakken, dan verhoort het net aan. Nee. Jouw blauwe waait. Wij bloemen, ja. Ja, ik lig door de hek hier, dan kan je eruit. Ja. Ze waaien direct. Ja, ik ben al even aan het gras maaien. De meermachine ben on. Ja, ze honger. Zij zijn niet wat. Ja, het is te lekker, jongen, dat is. Hij gaat nog wat sterker, maar dit is volle lekkerder dan. Zodra het er echt gas ziet, dan is het kuil, dan houden we hem op. Dat is dan weer van de winter wat roeren is. En is waaien daarna. Oké, dus daar wil je zo gauw mogelijk Ja, dat wil ik zo gauw mogelijk hebben. En dan maak ik morgen zelf lekker kaaiphelly, maar jou vieren. En net niet snap dat dat leuk is, maar ik vind het prachtig. Ja, komt er zin op en ja. Ja, dat is echt het moment van Dat de is dag. het moment van de dag. En daarna heb ik mijn knipperke wel weer even. Heb ik het wel weer in, hè? Zit er ik maar net doorheen. Hoe leuk is het om met de honden te lopen? Heerlijk, heerlijk. Ja. En waarom Ja. vindt u dat zo leuk om te doen? Omdat ik met alle dieren praat. En dat snappen de mensen niet. Snappen ze gewoon niet. En wat zegt u tegen de honden? Een heleboel. Wat jullie niet mogen horen. Hè? Begrijp je dat? Ja, je begrijpt het wel. U vertelt ze geheimen. Je had natuurlijk... wat dacht je? Vanuit school moeten wij een project starten. En Jongens. we hebben een enorme keuze gehad met allemaal verschillende projecten. Maar het sprak ons allemaal niet echt aan en we vonden het niet echt interessant. En we wouden toch wel graag iets met de dieren doen met mensen. En de mensen vinden het zo leuk om de dieren te zien en mee te knuffelen en zo. Dat maakt gewoon je hele dag weer goed, zeg maar. En voor hun ook om met de dieren te knuffelen. Ik wil jou zo graag hebben. Ja, maar je hebt er ook een beetje, want je mag eruit laten. Ja, dat Een wel. beetje. Ja, een beetje. Ik heb de zorg en jij de lusten. Ja, zegt dat. Ik vind alles prachtig. Dat komt omdat ik een hele poos ziek ben geweest. En dan lig je in een bed te liggen. En dan ben je al uit je humeur omdat je niet kan doen wat je wil.
En dan ben ik al stinkend vervelend voor mijn omgeving. En op het moment dat de hond bij u komt, dan wordt u helemaal vrolijk. Ja, daar kan ik niks aan doen. Ik ben gek op honden. Ze kunnen me alles vragen. En ik doe ook alles wat ze willen. En hoe leuk vindt u het dan dat deze meiden dat die dit bedacht hebben? Vanzelfsprekend. Ja. Zo zitten ze in elkaar. Ze zijn al knettergek, net zoals ik. Kunnen ze niks aan doen? Nee. Ja, Maar knettergek op een hele leuke manier, met de honden. ja, zeg dat wel. Maar ben jij even heel slim? Begrijp je of ik achterover kukel hier? Nou, u zit netjes op de stoel. Dit moet helemaal goed komen, hoor. Net Ja, als- jij gaat we ervan houden u uit. vast. Ja, dat zeg. We houden u vast. Ja, jij doet het goed. Jij doet het goed. Jullie moeten me wel... Want ik donder achterover. Nee hoor. Nee, gebeurt niet. Nou is het zo, ja, nou hebben je hem dit betocht. Ja. Maar ja, er komt daar eens een moment, dan is het voor je hem weer aanroen. Hoe komt het nou met de beestenboel, met het project? Nou ja, daarvoor hebben we vrijwilligers voor. En die gaan dan terug als wij de stad binnen. Dus ja, die nemen hun eigen huisdier mee.